En waar gaat dat geld correct heen? Bij gelijksnij Wettertechnologiecentrum Wetses dat de komende 8 jaar wis is van stiepen van de provincie. Wetses bloedt hoe dan ik bestaan. Het gaat erom, kan Wetses de volgende stap maken en nog groter, nog belangrijker worden echt het Europese centrum voor wetter. Er zit 3 drupjes op. Ja, nee, nou, zo hier. En ook voor tal van culturele instellingen is er goed nice. Ze krijgen onder andere een oerrol, theater, de Iepen Loftspullen, Friesland Pop en cultureel tijdschrift De Mannen tenij structureel subsidie in steeds van incidenteel. En dat doen we door een korting van 4% op alle instellingen, alle budgetinstellingen die in de provinciale begroting zitten. Dus die moet met elkaar in feite solidair wezen en een stapje waarom zetten om oren een structurele, een solide basis te hebben. Het Iepenbieven 4, een wichtig punt voor de FNP, krijgt er 3,6 miljoen euro bij. Net zozeer om nou voortendaags alle extra dingen te doen, maar gewoon om zeg maar, wat we nou hebben te houden, omdat de prijzen in de merk op dit moment zorgen bij het Iepenbieven 4, ja, de diesel wordt duurder en dat soort zaken spelen algemeen. Dus om het op peil te houden, denken wij dat dit noodzakelijk is.